De sauna van Avanti Lifestyle rekken ze nog een krek naar de opening van de sportskwallen in de brand. Ik was met een patiënt bezig en op dat moment wordt op mijn deur open gedaan van we moeten eruit. Dus rook en brand. Toen zijn we eruit gegaan. Hebben we vanuit daar de nooddeur opengezet voor de brandweer. En de brandweer naar de plek hebben begeleid. En eigenlijk alle klanten die op dat moment binnen waren, waren ook gelijk naar buiten gehaald door de collega's. Dus op dat moment ging het eigenlijk heel snel. Er waren een tiental sporters aanwezig. Die zijn er gelijk uitgegaan. En ze hebben nog geprobeerd om wat te blussen. Nou, en 3 van onze medewerkers hebben wat rook binnengekregen. En die zijn nu inmiddels naar Heerenveen toe gegaan, naar het ziekenhuis. Weet u hoe het met ze is? Zoals ik nu een beetje begrepen heb, gaat het allemaal goed. De brandwacht had nog bezocht om in het gebouw te blussen, maar dat wie net veilig. Daarom had ze een god in de morgen zagen. Dat is de vlugste manier om bij de brand te komen. Bij dit soort panden wel, omdat het niet meer vertrouwd is om naar binnen te gaan. Je kon ook vanuit de hoogwerkers zien dat het dak al behoorlijk ingezakt was. Dan is het niet meer verantwoord om naar binnen te gaan. De sfeer in het gebouw is grut. De brand is uit, de temperatuur is aardig naar beneden. We zijn nu aan het ventileren, maar er is behoorlijk veel schade. Wat voor skeer? De bovenverdieping is deels uitgebrand. Daarna de benedenverdieping waar alle sporttoestellen staan, daar ligt een laag water van een centimeter of 8, 9 in. Dus je kunt wel nagaan dat het toch behoorlijk schade is. Wat ik vernomen heb van de brandweer is dat er behoorlijk veel schade is. Dus eigenlijk het grootste gedeelte is verloren. Ja. Ik heb gelukkig wel een gesprek vanmiddag met de gemeente om te kunnen kijken waar wij eventueel naartoe kunnen gaan om ons bedrijf zo snel mogelijk voor te kunnen zetten. Maar dat is nog iets wat ik vanmiddag moet bespreken. De correcte oorzaak van de brand is nog net bekend.